Nou, ik weer een jaar of 15. En wij wonen in Ljouwert. En tegen u daar stieren de kermisexploitanten. Onder andere Kopal. Daar kwam ik een keer mee in contact. En die zei tegen mij, de kist wel mij. Nou, ik zei, dat is wel goed. Ik wil wel eens een simmer mee. Want ik zit nog squallen hier. En dus ik kwam thuis. Ik zei tegen mijn heid, ik ga met de kermis mee. Nou, hij zei, dat is goed. En toen bij Mem. Nou, Mem zei, geen sprake van. Dus die had even een jongen wie Kopal weer. Nou, en toen mocht het wel. Nou, dan gaan we eens even bij de oliebollenkraampje. Bij de Tjorre, dat is een hartstikke mooie kraam. Het schilderwerk, dat is mooi gedecoreerd. En als je Tjorre, zelfs de losse tafeltjes en de afvalbakken, ben in kleur. En dat vind ik dat mooi, want dat had een mooie uitstraling. Ik vind de charme vind ik de meisje. Meisje Sjen, hoe ze genieten, dat vind ik prachtig. En ook de attracties, ja, hoe die eruit zien, dat vind ik mooi. Tegenwoordige tijd is het alweer heel technisch. Vroeger alles met de hoorn opbreken en met de boot ging dat heel vroeger nog. En dat is nou natuurlijk ook. Nou moet het zo snel mogelijk. Kijk, maar Appie heeft een goede dag zeggen. Oh ja, hoe is het? Goed. Ja, daar haast het druk. Lekker hè? Ja. Ja, mooie kermis weer. Nou, ik heb dus de vliegtuigmolen. Ik heb ook wel in die grijpers staan. En een prot in de oliebol. Ik ben tegenwoordig opticien. En dat ben ik ook al jaren hoor. De kermis hier ik er altijd bij. Dat weer net een hoofddoel of zo. De optiek dat is belangrijker. De Eurodracht. Ah, kan ik even springen? Oh, ja. Mooi. Tegenwoordig ben ik keurmeester voor de kermissen. Ja, hebben we tegenwoordig de beste kermis van Nederland. En daar doe ik dan werk voor. Dus van de week ben ik nog in Hilversum. Maar haak toch wat, hè? Zo, dat jou kon dat famke daar. Ja. Alsjeblieft. Daar heb je hem, hè?